erbij? Mama, ik doe een aapje. Dag. Hou van jou. Wij moeten zo weg, ja. Hey guys, wij gaan onze nieuwe auto ophalen. Ik heb er zo zin in. Dit is mijn look. Oei, ik dacht blauw trui. We gaan naar Den Haag met de trein, want we hebben geen auto. Dus let's go. Oh my god, ik ben weer aangekleed en mijn haar en make-up gedaan. Oh my god. Kijk, ze zitten in de trein. We hebben bijna HTGO een broodje gescoord. Ik vind de trein wel leuk. Heel vaak denken mensen dat wij nooit met het OV, zeg maar dat we het OV niet gebruiken of nooit gaan of zo. Tegenwoordig inderdaad niet echt meer zo, maar don't be fooled. Oh. Wat is er? Zo, zijn helemaal niet hetzelfde. Ik heb ongeluk hard gepakt. Oh. Ik kan je aan mij geven, dus dat komt goed uit. Oké. Jij wil ook zijn. Yes. Ik ben opgegroeid zonder auto. Dus dat is, mijn leven was altijd het OV. Dus daarom is dit natuurlijk super speciaal extra dat we nu die auto gaan halen. Toch hoeveel krijgen we als comments dat zo van, zeg maar, ik ben het OV. En alsof je zo wereldvreemd bent. Maar ik ben opgegroeid met het OV. Sterker nog, ik ben opgegroeid nooit met een auto. En eigenlijk best recent nog trouwens, toen wij in Nieuw-Babylon woonden. Nou, dat is ook alweer 10 jaar geleden. Toen woonden we aan Den Haag Centraal en pakten eigenlijk altijd de trein voor alles. Dus nee, het is niet alsof we met het OV. En altijd school, opleiding. Oh, het is, ik weet niet, als mensen het niet zien, dan is het er niet, zeg maar. Maar ik had gewoon zo'n OV-chipkaart. Ik had gewoon zo'n OV-chipkaart. Gewoon het leven was altijd tram, trein, bus, als kind ook. Dat was gewoon mijn leven. Oké, Voek, wat gaan we doen? Oh, we gaan onze nieuwe auto ophalen. Dit is zo'n ding. We hebben hier zo lang op gewacht. We hebben een bruut gekocht. Oh my god. Wij vonden het een goede dag voor deze sneakers. Matchy, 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 matchy. Zo, hoe voelt het om weer even in Den Haag te zijn? We zijn hier zo vaak. I know. Hey, wist jij? Ja? Ik ging vroeger echt heel erg veel met de OV. Maar echt heel veel. Ja. Maar hier ben ik nog nooit op ingestapt of uitgestapt. Ja, terwijl het best wel redelijk dichtbij mijn ouders huis is en zo. Mijn ouderlijk huis. Ja. Maar hier. Ja, alles hiervoor, overal. Weet je waarom? Want je had geen fietsen van je ouders. Ja, en tram 15 was wel makkelijker dan dit. Tram 15 was altijd niet. Ja, en hier sportte ik hierachter. Maar dat deed ik inderdaad altijd met de fiets. Dus. Ja. Ik weet niet hoe je zit nu. Dat wist ik. Leuk. Maar waarom staat Saab er nog dan? Of zit hij er ook nog? Huh. Ja, maar dit is niet die toch? Dit is. Is dit een gedeelte van die van Delft? Ja, het zaten ook 16 verschillende Mondriaans in één, was dat? Oh my god, guys. Dit is niet onze auto hoor. Maar dit zijn allemaal buurtauto's. Ja, oh ja, de Ferrari kleur. Oké, jullie mogen kiezen blauw of rood. Wat ik jou vertelde van de jongen van. Kijk, dit heb je ook. Wat voor kleur zouden jullie kiezen? Ik weet dat er heel veel mensen zijn die zoiets hebben van: ik ga gewoon voor lekker zwart. Zoals dit, mat zwart. Dit is ook een mooie kleur. Ik vind dit is ook heel mooi. Een beetje dat sandy, dat is ook heel populair. Het is wel echt, oh my god, zo cool, zo cool. Dit is ook vet. Yes, daar is die. Oh.
zeker. Maar als je straks daar is die weer leeg. Dus als je vanavond, dat duurt 5,5 uur voordat die vol is. Maar we hebben het gewoon. Ja. Je hebt je auto heeft een keramische coating gehad. Mm-hmm. Dus in dit koffertje zitten middeltjes en doekjes en datjes om hem mooi te houden. Mm-hmm. Ja. Hier heb je nog een boekje, ouderwets, boek in. Dit is safety pack, weet je, met de hesjes en de toestanden eronder weg, wat er mogelijk is. Dit is die hoes waar die ramen in kunnen. Tegen je als het mooi weer is. Mm-hmm. Dit is nog een mat die daarin ligt. Dit is een opbergtas waar eigenlijk je... De kabels en zo? Dit is de gewone kabel van 2020. Yeah. Hier liggen nog wat uitleg en van je alarm de dingetjes. Deze is die gele kabel voor de openbare weg. Ja. Oh ja. Dat is die we thuis ook hebben. Ja. Die je thuis ook hebt, waar jij dan thuis mee laat. Mm-hmm. Oh. Veel vetter dat. Ja. Echt. Thank you. Oh, die is leuk. Makeover. Kijk. Ja, die gaat met je kijken. Heerlijk. Heerlijk. We hebben allemaal bruut merch gekregen. Ik pet, trui. Leuk. Hoppa. Zo. Wat bizar dit. Oh my god! Oh. Oké, let's go. Foto's maken van de auto ergens. Ja. We gaan even foto's schieten. De zon staat ook serieus heel erg mooi nu. Dus kunnen we even... Hoor je hem? Deze auto. Oh my god. Oh. Dit is toch geweldig. Dit is toch heerlijk inderdaad. Oké, we gaan... Even luisteren hoor. Ja, hoor je hem? En nu is hij uit. Ik ga zo shots maken van de auto, jongens. Medium. Oh. Oh. It's a thing. Wow. Zeker een thing. Wow. Dak open. We hebben gekozen voor een dak wat open schuift en niet een hardtop. Ja, dit is echt amazing. Awesome. Vet. Leuk. Oké. Hoppa. Oh my lord. Oh. Wat een ding. Oh. We zijn even op een weg gaan staan waar niemand is. Oh. Is dit niet het coolste ooit? Ja. Oké, daar gaat hij, guys. Let's go. Hij is nu gedraaid, maar here it is. Zo vet, zo vet. Dit is echt heel leuk, zit het tenminste kijken naar de auto van de andere auto's en zo. Net ook een motorrijder die naast ons kwam. Ja. Echt vet cool. Hoe rijdt dat? Amazing. Zo heerlijk. Zo leuk. Oh. Het is vooral gewoon ook echt heel leuk. Het is fun, hè? Ik vind het echt een leuke auto. Ja, kijk dit. Kijk, nou is hij weer lichter van. Ja, en elk licht is hij anders, hè? Kijk jongens, je hebt dan hier heb je een vak. En heb je hier gewoon nog vak. Zo. Ja, dat is zo heerlijk. Weet je waar hier... we een beetje aan doen denken, die kleur buiten? Nou. Het huis in ons vorige, of de kleur in ons vorige huis. Weet je nog dat die elke keer anders leek, dat op de muren? Dat was die pastelkleur die we hadden. Op Eiburg bedoel je? Of? Nee, in Den Haag. Ons vorige huis. Oh.
oh ja, dat grijzig-blauwe. Ja. Ja, weet je wel, hè? Het is wel een beetje Den Haag vibes. Ja. Ja, het is echt. Ach, god. Weet je wat heel bizar is, jongens? We zitten zo hoog op de weg. Die Espace was altijd een grote auto. Ja, die had maar een paar. Wij steken uit boven de Espace. Ja, ja, toch? Dat is mijn herinnering. Dat was een auto. Een heel cool. Grote auto. Ja. We steken er gewoon bovenuit. Wat de hel. Oh. Right, we hebben net Mila van de opvang gehaald. En het is ook nog eens aan het regenen en zo. En ideaal om zo even de auto te testen. Wat een heerlijke, heerlijke bak. Oh. Ja, echt. Mila heeft hem ook approved. Mila. Is echt groot, hè? En toen was het tijd voor de boekhouding, want ook dat moet gebeuren. Kwartaal 1, oh, ik ben echt laat. Het is de 1, nou ja, het is nu ook middag geweest, dus het is de 31ste. Oh nee, echt. Oh, ik haat de boekhouding zo. Maar weet je, wij kwamen terug de 20ste uit Amerika. En in mijn hoofd had ik daarna gaan we het doen. Maar toen werden we ziek. En nu wil de boekhouder vandaag van. Zoals het nog precies zijn. 1 dag. Of 2 dagen eigenlijk gisteren. Maar het is gedaan. Het is klaar. Yes. Ach, ik haat de boekhouding. Oké, ik ga de vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om mee te kijken vandaag naar het ophalen van de auto. Wij zijn echt helemaal excited. Normaal doen we een rondje langs vrienden, familie, alles gelijk met de auto. Maar het kwam even niet uit. Omdat ten eerste onze energielevel, maar ook de afspraak was vrij laat. Want op het moment dat we gingen ophalen was het eigenlijk alweer tijd om terug te gaan naar Amsterdam. Dus wat we gaan doen is de komende dagen hier en daar de auto showen. En ja, dat is. Ga morgen naar Stefliezet. Dus naar Gregor's broer, vrouw. En dan gaan we daar eten. Dus zij gaan hem zien. En nou ja, zo gaat iedereen hem een beetje bij beetje zien. Dus dat is wel heel erg leuk. Oh, zo excited. Ik ben zo blij met deze auto. Oh my god. Oh, ik wil jullie bedanken voor het kijken. En ik zie jullie morgen weer. Bye.